De uitvaart waarbij een deel van het gezin net bij de begrafenis wezen kon omdat ze corona hadden. Dat men begroeven wordt, de helft staat bij het graf op afstand, want het mag ook al op afstand en de andere helft zit thuis omdat ze corona hebben. Ja. Dat is verschrikkelijk. Je kan zijn eigen mem net iets begraven. Het is een nieuwe tijd voor Jan van der Meer van Jester Nijtjerk. Hij begeleidt mensen die het komen te versterren en helpt families met het rouwproces. Van der Meer stiet altijd klaar om mensen te helpen. En dat hakt er vooral op dit stuit wel in. Het is momenteel erg druk. En dat is ook wel corona gerelateerd dat het drukker is. Ikzelf, maar dan spreek ik voor mezelf en ik weet dat ook wel een aantal van mijn collega's dat zeiden. Dat we hadden eigenlijk zien na de hele 2 jaar dat we corona hadden nog net zo druk als nu. Het is, het is druk. En dat vind je meer om mensen die het als gevolg van corona komen te versterren? Ja, en heel vaak is natuurlijk wel een versterren naar onderlezend lijden. Dan hebben we toch wel weer hoe de oudere generatie helaas. Maar we zullen toch ook wel mensen op jongere leeftijd die ertoe komt en die toch zo ziek worden van de corona dat ze uiteindelijk het net hoe leven. Ik ga heel bang geweest. Ja, heel bang geweest om het zelf te krijgen en daardoor cliënten te besmetten, oren te besmetten. Die angst is heel groot. Daar ben mijn vrouw werkt in de zorg, met een prutte corona weer. Dus het weer uit maar de vraag, wanneer brengt een van ons beiden naar thuis? Nou, dat is tot om een oor rond november haast 2 jaar goed gaan, totdat het in november misging en we dus beide corona kregen. En daar ben je uiteindelijk goed doorheen gegaan? Ja, daar ben we. Ik ga eigenlijk maar 1 nacht gewoon bang weer. Dit gaat fout, maar sfeergriep, zo mag je het wat voorstellen. En we zijn er beide goed terug. Smaak en geur, ben er weer inmiddels. Dus maar ja, ik denk wel dat de vaccinatie in ons geval gewoon wel zijn werk die had en erger voorkomen had. Het verdriet gaat nooit weer helemaal over, want we zullen die oren altijd missen blijven. Maar het blijft echt net zo bot als het nou is. En dan kreeg ze een potje regenboogzalf van mij. En dan maken ze dat strooien oer de kist. En dan jou, hij of mem of paak en beppe, een deken van de regenboog mee. En als ze dat dan die hebben, dan stel ik ze nog in je vraag. Of nou Joeters morgen de regenboog weer sjorren. Om wat denken we dan? Nou, dan worden we het jong. En voor altijd in de regenboog dan met degene verbonden die ze missen. Het werkt met Ben gewoon heel goed. Trouwens eerlijk zijn mijn volwassenen ook, ja, maar ik zei ze. Dus ja. Nou ja, en zo proberen we toch iets wat heel moeilijk is, Ben daarin mee te nemen. Van der Meer begeleidt zo'n 150 uitveerten in het jaar. Troch de coronaregels is er een soort verloren in zijn werk. Dat gaat heel raar, maar op een gegeven moment went een bepaalde situatie ook weer. Ik zie toch, dit went nooit. En toen we in het begin van de coronacrisis zitten, weer het zo slim dat in beginsel kon alleen nog de eigen bloedlijn maar aanwezig zijn, de eigen band. Mochten de partners van de eigen band en de paak en beppers net iets bij de oorskier wezen. Dat we in de eerste weken van de pandemie. Dat is gelukkig wel verloren, want dat schept natuurlijk, dat is gewoon verschrikkelijk. Maar ik blijf wel lastig vinden dat mensen net op een normale manier oorskier niet meer kennen. Alles is wel behind. En nu hebben we binnen de uitvaartwereld natuurlijk wel een bepaalde uitzonderlijke positie die mij en ken gelukkig nog heel vol. En we zien gewoon ook dat de plechtigheden liet binnen, maar dat familie ik regelmatig zei, ik vond eigenlijk ook wel heel intiem op deze manier. Ik kom mezelf wezen, net al je mensen, we doen het nog puur voor uzelf, voor het eigen gevoel. Ja. En dat maakt het ook dat mensen ook wel weer oorzaken nemen. De komende maanden blijven druk, denkt Van der Meer. Hij hoopt dat het gauw weer normaler wordt en spreekt ook nog een weenskuut. Dat de verdeeldheid onder de mensen wordt veranderd. Dat een beetje oorsmaal krom. En dit speel ik zelf ook wel een rol in. Ja? Ik heb zelf ook wel irritatie over wat zijn we het soms en wat dienen we het soms en hoe het mensen met dingen omgaan. En dat geldt voor zowel de regering als hoe de mensen erop reageren. Vind ik lastig zo nou en dan.